Wir laten dich niet in de steek. Dat ze niet allemaal in 20 seconden. Goedemorgen. Welkom in de Zoepkoel. Het is vastelovend, maar ja, ik ben alleen, zo gans alleen. En om eerlijk te zien, vind ik een bizarre situatie. Een sneeuwlog in de Zoepkoel. Het is vannacht -11 geweest. Een ijslog onder de sneeuw. Roet in ondernemerszaken met teksten erop geschreven van vastelovensliedjes. Wat een bizar jaar. Hij had het podium moeten staan. Hij zullen Huub en Diaan stonden uit Aarsen. Hij de twee dames met de bolle wenkjes stonden neven mijn neef John. Die had er meestal gestaan neven Mirabel en Sander. En daarachter had Frans van Ooyen gestaan uit Grubbevors. Met zijn gele jas en met zijn roeie hoed. Geweldig, dat is die man die Beppie altijd een glasje jenever aanbiedt tussen de optredens door. Tja. Maar laten we niet klagen. Laten we het positief opvatten. Wat hebben we gedaan? Stiekem. De burgemeester werd voor niks. We hebben een paar klinkers van de heilige vastelovensgrond van de Zoepkoel losgetrokken de afgelopen week. Samen met het stadscomité BBZ. En die hebben we in een scheurkern naar binnen gebracht. De Maaspoort in. Voor de boetezitting van 2021. Niet zomaar een boetezitting. Nee. De 30ste brandbeer boete geen gewone boetezitting. De editie 2021, de corona-editie. Gang mij, dan vertel ik ook van vastelovend. Hey binnen, we gaan de trap op. Ik huur al muziek. Ik ga ook hier binnen. Welkom mensen. Vasteloven, vasteloven. 4 dagen, en we houden op zijn kist dat het vasteloven is. Zingelen, zingelen, zingelen.